Skatepark Cutie is geweldig! Ik wil precies zoals zij zijn. Vergeet dit niet. Oh, ja. Hoi, Skatepark Cutie. Ik ben Ellie Dance. Hey, Ellie Dance. Je bent zo'n waanzinnige skateboarder en je laat het er zo makkelijk uitzien. Je springt en draait alsof het zo makkelijk is als dansen. Ik wil het zelf ook proberen. Praat ik soms te veel? Misschien wel, ja. Maak je niet druk. Het lijkt erop dat je een danseres bent. Laat me jou draaien zien. Hey, dat is ook supercool. Wauw, bedankt. Nou, ik moet rollen. Mooi haar. Oh, bedankt, Ellie. Dat heeft Lady Braids voor me gedaan. Ze helpt jou vast ook graag. Wauw, je nieuwe look. Die lijkt nogal op de mijne. Dit is een gedurfde verandering. Ik ben naar Lady Braids gegaan, zoals je zei. Dat is cool, Ellie. Maar... wil je niet liever je eigen ding doen? Wees jezelf, weet je wel? Je bent cool, zoals je bent. En is ballet niet jouw grote ding? Hey, jullie zijn net tweelingen. Ja, nu het zegt, daar had ik nog niet aan gedacht. Later! Skatepark Cutie! Skatepark Cutie! Yay! Skatepark Cutie! Hier! Ik bedoel, tuurlijk! Dat is vreemd. Ze ziet er kleiner uit in die outfit. Skatepark Cutie heeft vast haar dag niet vandaag. Maak je geen zorgen over vandaag. Iedereen heeft wel eens een slechte dag. Blijf oefenen. Het lukt je wel. Huh? Hey, jullie zijn net tweelingen. Uh-oh. Misschien is het tijd voor mij om Ellie Dance een lesje te gaan leren. Ik ga naar balletles, om te zien of iedereen daar denkt dat ik Ellie Dance ben. Ik kan me veel problemen voorstellen met dat plan. Jij bent het. Hey, ik was net op weg naar balletles. Ik hoop maar dat niemand bij de balletles denkt dat ik jou ben. Ik ben niet zo goed in dansen en ze denken misschien dat jij je gevoel ervoor kwijt bent, maar we zullen zien. Het spijt me, Skatepark Cutie. Het is gewoon dat ik jou zo geweldig vind dat ik meer zoals jou wilde zijn. Oh, ik denk dat ik van skaten hou. Oh, ik snap het. Ik dacht dat als ik op jou leek, ik me een echte skater zou voelen. Misschien was dat niet het beste idee. En iedereen denkt dat ik mijn vaardigheden kwijt ben. Oh, het spijt me echt. Ik zal iedereen vertellen dat ik het was. Trouwens, je bent zo goed in skateboarden dat iedereen onder de indruk zal zijn zodra ze je nog een truc zien doen. Dat is eigenlijk best wel lief. Misschien had ik je gewoon om hulp moeten vragen. Ja, kom mee. Ik wed dat ik je een truc kan leren. Dat zou gaaf zijn. Wat dacht je van op de terugweg naar de salon, waar we onze looks terug gaan veranderen? Ziet er goed uit, Skatepark Cutie. En jij lijkt op jezelf. Wat geweldig is, Ellie Dance. Goed, wil je een Kitty Cat 180 truc leren met je nieuwe skateboard? Tuurlijk. Wat is een Kitty Cat 180? Daarvoor hebben we een paar katjes nodig. Schiet op, voordat de ijslollies smelten. Wauw. Gaaf, hè? Ik kan hoger springen. Ik kan zelfs over al die dozen springen, als je ze voor me neerlegt. Oh,
alsjeblieft, alsjeblieft, alsjeblieft. Mag dat? Alsjeblieft. Ah, prima. Maar wel snel een beetje. Gruwelijk. Tot de max. Oeps, ze zijn gesmolten. Mijn fout. Ik zal niet meer treuzelen en niet stoppen. Misschien helpt dit jullie wel. Wow. Het is moeilijk om te rijden terwijl we deze spullen dragen. Het is... Wow. Dat kun je wel zeggen, ja. Mijn dozen. Zo veel ijslollies. Te veel. En katten. Zijn we er al bijna? Net voorbij die schans. Schans? Nee! Wow! 10 punten voor stijl. 0 punten voor het verpesten van de ijslollies. Skateboardkracht! Go Skatepark Cutie! Niet weggaan allemaal! We hebben alle ijslollies van de wereld bij ons! De Skateboard Express is... Oh! Oh! Ijslollies! Nieuwe rolschaatsers voor ons gevonden? Nee, maar heb geduld. Het is nog vroeg. Maar ik heb maandenlang leren rolschaatsen. En nu ben ik klaar om de baan op te gaan. Als jullie op zoek zijn naar een schaatser, zoek dan niet verder. Ik ben The Rose, de aanvulling op jullie team. Kun je achteruit schaatsen? Uiteraard. Weet je hoe je moet dippen? Mijn specialiteit. Wij drieën nemen rolschaatsen enorm serieus. Ik ook. Heel serieus. 1 seconde. De Rose, ik denk niet dat ze op ijs schaatsen. Je bent binnen. Welkom. En het eerste wat we gaan doen, is de whip and dip perfectioneren. Het is een super brute truc. En we hebben jouw hulp nodig om hem te doen. Maar ik kan niet wachten. Ik moet alleen even mijn wielen draaien en mijn elleboogbeschermers poetsen voor ik het ijs op ga. De baan. Oh, hey! Wil je met ons trainen? Oh, ik ben net klaar met een lange trainingssessie en mijn benen zijn net pudding. Interessante techniek. Zo warm ik op. Het ziet er raar uit, maar het werkt supergoed. Tijd voor een truc. Tijd voor een truc. LaRose, jij bent het staartje van de whip. Klaar om te vliegen? Oh. Hier komt de dip. Wacht, wat? Doe de dip, doe de dip, doe de dip. Gaat het wel? Je ging net echt bizar snel. Zijn jullie niet boos? Waarom zouden we boos zijn? Ik ben een ijsschaatser, geen rolschaatser. Ik heb gelogen. Het spijt me. Dus je hebt dit geleerd in 2 dagen? Bizar! Je hebt talent, meid. Je moet gewoon eerst beginnen bij het begin. Ja, de whip and dip is verboden totdat je veel meer hebt getraind. Hoor ik dan nog steeds bij je team? Nou, het lijkt erop dat je je lesje wel hebt geleerd over eerlijk zijn tegen je teamleden. En misschien kun je ons eens wat ijsschaatstrucs laten zien. Ik laat jullie zoveel trucs zien dat jullie hoofd zal tollen. Ah!
Heerlijk! Hoe heb je de ijsbaan hier weten te krijgen? Ik had nog wat te goed van sommige mensen. Nu is het eindelijk tijd voor mijn One Night Only, One Queen Show, La Rose on Ice. Het wordt echt geweldig. En als jullie helpen met voorbereiden, zal ik, een 7-gangen diner voor ons maken? De show naar mij vernoemen? Naar ons bedoel ik. Ik zal jullie wat schaatstrucs leren. Dio! Het is zover. Dit wordt de beste show van mijn leven. En hoe gaat het met de nieuwelingen? Ze leren het stapje voor stapje. Mooi, ga zo door, Snow Bunny. Ze moeten zich gewoon meer op hun gemak voelen op het ijs. Maar zo te zien is Roller Chick wel klaar om iets nieuws te leren. Zij kunnen mijn hulp hier wel gebruiken. Kijk, La Rose, op één voet. Goed zo. Goed bezig. Jullie kunnen dit.